Voilà, en vlak naast de dakparking hier van de winkel heb je dus het treinstation van Terneuzen. Dus daar zie je het treinstation. Hier zie je dus duidelijk de sporen. En daar verder heb je toch wel een 7-tal spoorlijnen die daar lopen. Dus er is al gesproken meer dan een jaar geleden van Terneuzen krijgt waarschijnlijk een treinstation in de zin van voor passagiers te vervoeren naar richting Mechelen in België. En dan kan je overstappen overal. Je kan naar Gent, of zelfs misschien loopt een lijn langs Gent. Je kan naar Brussel, dus je bent vertrokken overal. Maar kijk, dat treinstation staat hier. De pendelaars, mensen voor hun werk, hebben de trein nodig. Om naar Terneuzen te komen, voor de economie hier. De winkels lopen leeg, de mensen kunnen niet naar de winkel. De kleine winkels in die winkelstraat van Terneuzen zijn er tientallen leeg, want er is geen goede mobiliteit. Kijk, het treinstation staat hier. De sporen zijn er, maar er zijn geen treinen. Momenteel zijn het goederentreinen, maar er is geen passagierstrein. Het staat er allemaal. Het kan toch hernieuwd worden voor de bevolking, dat mensen vlot naar hun werk kunnen gaan. Vlot kunnen reizen, een keer naar België kunnen gaan met de trein. Het staat er allemaal.